Archimang, Lukumang, Nana Sasa ba Yokoromo, Anyung Suf Sarana Sepsa Deni, Foroisi i Gadri, i achtertuin, we zien i café, we spade, we zien Dunja Maka. We barodi, not go met Zuid, Oost, we go met West, en lek Fau Sabi, mis Donjanga mi one time brother Brarut. Ja, maar er gaan bijvoorbeeld bij Beijing, ja, bar, alle de senam odi, die denatratie, unetak diaspora, maar het senamang, die denatratie, we barden odi, en we accidentak, jereno, haris turu ibani, puko architectori, want die wat actori, lek altijd unu et actori en we tak prisva de sande. Ano so masar gaan. Asa sande. Ano datu fasanga diri fasi, Dati. na one fas no mo. Sade. So, we ereti de Nana Sasa ba Yokoromo, Archi vrouwelijke vrouw, want jarusu na makfado. Helemaal niet. Dan je bedoelt taki, ti de wo tak over een herstelplan. Ja, we moeten So buso archi maluku mang Nana Sasa ba Yokoromo, das na wan wega di e play. Ja, Di e seti. Ano wan wega e play, maar na wan wega sa e seti. dat Na lekteo set wan team, toch? Fugo play wan wega. ja. So, maar wega biji play ba. Maar team set so. Ja, baser na regering. Ja, Dat ja IMF en de afvallige koluku ook toe. dat is. Dus dat want ik wil doen samen toch? Altijd die bedoel. Je verstaat Ja, is ja. dat die. Je verstaat. Maar voor si go doen samen. Im sap say go miti. Dat is. Je verstaat. Dat na zo. En mina wa man, mine play mio manga mi tanta e orum serefa spotu. Isabi wan de bijis man wan sane taki. Te mate kori ane la fuara. Sade. Je verstaat. Sade. Dus de begreep taki dat we met a president tak precies sago go miti daga IMF. Dat is. Dat kon volk hapis dati. Meneer voorzitter, denkt u dat het makkelijk is voor een nieuw aangetreden regering om nu op de internationale kapitaalmarkt te gaan, nu met IMF te onderhandelen, met een imago dat de vorige regering heeft achtergelaten? Is niet makkelijk. Maar ook daar hebben wij alles ingezet, meneer de voorzitter, om ons imago te herstellen. En ik heb al vaker in het parlement gezegd, tijdens de onderhandeling met IMF kregen we dit soms naar ons hoofd toegeslingerd. Jullie gaan toch niet net als die vorige regering handelen, nadat je een deal hebt met IMF, meneer de voorzitter. Zulke opmerkingen hebben, hoe gaat? Meneer de voorzitter, onze taak is als regering om te zorgen dat we op een verantwoorde wijze, op een transparante wijze, op een ordelijke wijze, op een wijze die zoals internationaal dat gangbaar is, te onderhandelen met onze schuldeisers. Om een goede deal te krijgen, een herschikking van onze schuld, meneer voorzitter. Waarom? We kunnen het niet terugbetalen. Maar sommige mensen hier menen dat we het wel kunnen terugbetalen. Laat ze aangeven hoe. Laat ze aangeven hoe. Want toen hebben ze het niet gedaan. Meneer voorzitter. We zijn eerst begonnen met onderhandelen van IMF. We hebben met zoveel bevriende naties gesproken, met internationale instituten. En we hebben die ondersteuning internationaal nodig om te komen tot een goede overeenkomst met IMF. De eerste fase is al bereikt. En met ook de IMF-deal, meneer voorzitter, hebben we ook die onderhandelingen verder voortgezet met onze bondholders. Meneer voorzitter, we kunnen allerlei statements voorlezen, maar als men een statement voorleest, laat men alles voorlezen. Want ik luister naar welk deel men leest en welk deel men achterhoudt, ik weet niet om welke reden. Men gaat enkele passages voorlezen uit de brief van de bondholders, meneer de voorzitter. En die bondholders hebben zich georganiseerd in een creditor committee. En dat heet gemakshalve de committee. Meneer voorzitter,
Ik lees, quote. The committee acknowledges the magnitude of the fiscal and balance of payment situation inherited by President Santoki's government from the country's prior administration. Men wil niet terugkijken, meneer de voorzitter. Kijk wat hier staat in die brief. From countries prior administration, as well as, dus hier is ook die recognition, as well as the effort on the part of the Surinamese authorities since late 2020, which culminated in the securing of a staff-level agreement on an adjustment program under the extended fund facility with the IMF, meneer de voorzitter. Technisch Engels, in normaal Nederlands uitgelegd. De regering Santoki Brunswijk heeft een puinhoop aangetroffen. Heeft een puinhoop aangetroffen van de vorige regering. Dat staat hier met mooie, ronde Engelse woorden. Meneer de voorzitter. Maar ze zeggen, ze zien ook resultaten dat ze bereiken met onderhandelingen met IMF. Meneer de voorzitter, als laatste zin wat die committee ook zegt. The committee reiterates its desire to engage with Suriname in good faith efforts to support the implementation of economic and institutional reforms to address the inherited chronic economic imbalances and strengthen fiscal and debt sustainability. Dat is wat ze zeggen. Dat ze willen doorgaan om ons te ondersteunen bij het herstellen van het chaos wat gecreëerd is door de vorige regering. Wat u heeft overgenomen, wat uw erfenis is. Zo, dat doe je sa president Taki, dan anodefu sanima eigenlijk. Sap sadape eigenlijk. Na beledig de beledige president. No? Of a vier schenk. Nee, want oppositie, ja, de oppositie is oppositie bij de coalitievoorzitter. Ja. Dat is ook Oppenheimer-Tory. Ja. En de regering is goed te kalinen dat. No. Je begrijpt toch? Maar je ziet dat je oppositie die het napu eigenlijk leg aan regering die dat je regering na je pot u na probleem. Mevrouw misschien af, zij zangen de man. Jere jaso, Archie Boom. Dus in feite, a oppositie die is don't know, die bij de coalitie. Grauwe a president betijden dat de bidden verontschuldiging aan navolgen. Dat die. Je verstaat. Ja. Daarmee bedoel taki, ana president mek asan taki. Nee. Na sande maf IMF aan de bond, de Bondholder. holder tijding. Ja. Sade man taki. Ja, want op een gegeven moment in het parlement, de ziet dat je bepaalde de man oppositie, Ja. sabe die na top, regering, Ja. en leg uit dat je no, a vastva a regering actie, de man, een korting, dat 70% een pai en baka 5 jaar wat pai. Dat je maar vindt dat je eigenlijk a regering, ja, want leg de man op. God forbid. Je vraagt is er af, zeep zeggen de man. Wakti. Dus mi lop karsman ang nento. Dus masara parmeser. Ano sir naman. Nasarama ja. Dus wakti. Famangay ja. Dawabu gezin. Nee, amai siya sanlik ina Engel toch, ina eerlijk meneer toch. Nee. Eerlijk meneer. Nee, braro. Sama is Nana ne, verstap is nee, dat. tuurlijk niet. Isap sa ama wan nana verstaan. Ama wan nana verstaan dat de regering is net deuk. Na dat ama wan nana verstaan. Ja. Maar if you know what jaja, sarana man. If sarana uma. Meneer Parmeser, dat je begrijpt dat je if van mangay ja so kom bodoya san moro fini. Van minanga yuja da wabu gesen. Do ba wan pai mang. Ja. Dat julek hoe vaak gezien lek papa, de golf go deal. Dat jere asan tranga, Jimmy pti respect, Ja. iman saka wan san Jimmy, Sa san Euroko. Fa san Euroko. Ja.
Da a vrouw veel moest jumpen op het tak nee no makjes korting. Sasane roko toch? Eh? Sasane roko. Wano dat parmeser de bezigheid doen. Juist. Dus aan mij ser na lek Ja. van de ser alko. Juist. Ser na jalkoa. Ja, maar lekfa unu fusteran saif sa. O lega man uit. Zij de mo tegen sanati aan mij play engel. Zij de mitaga sanati. Maar Ja, gambo. ja. Pamirman. Omdat hij die aman bedina coalitie. Ama be de minister. Abede ala sana bamede ala sani. Ala sani. Ama be keep back for. Ala sani. Mooi Ala sana. Ook toe Drico EBS. Ala sana Ala sana Ala sana mabede. mabede. Ja. Dat die partij van man. Ja. Bego tek de leningen naar de leningen naar leningen. Ja. Abe kan jumpen toe toch? Futak nee. Ja toch? Want look no. Dit man legt IMF op. Ai. Anga 81 miljoen ai. dollar. Mhm. Isabi toch? Ja. Dat de man go wakaf go fen Oppenheimer aan het hoor dat. Juist. Dat na oplichterij. Ja toch, dus je Dat ziet, na je oplichterij. ziet de mannen die potser in een probleem. Want nu, je begrijpt dat PU gozo, alle deze de tijd dat je nog ibe legt, amanat op, Ja. toch? Je legt Jan op, je legt Piet op, in een pai, Ja. dat is jouw probleem. Dus dat want dat dus die a president na een onderhandelingsteam go naar IMF. Dat de man zie je nee jesi. Die lukt de muziek naar je ziet toch? Sa de man tegen. De moet tegen dat je nog. Ik snap toch de vorige regering toch? En zij de man doe en zij de man no doe. Ja. De man kon ja, op een deal, de man wil boenen. De go Oppenheimer. Ja. Ik raad het toch? Dus de man liep IMF. Ja. Ga Oppenheimer. Maar dit is sensie. Dat is kamer ja. Dat na oplicht. En na paar man dat oplicht ja. dat is Ja, oplichterij meneer. ja. Ja. En Uiteraard. dat je begrijpt nu, de regering die zie, de bezig is luku actiekorting, ik zei taki. En manoeuvreer tussen de kleppen. Dat heeft dat dan niks. Dat de man die staat in de oppositie, Ja. sabi de coalitie, Ja. toch? De man, ik wil leggen uit, de man kies een briefje, dat de man leest de man wani. Sa de man wani. Want de man leest uit dat briefje. Dus de man trouw migramma. Dus migramma is selectief en de man is selectief. Dus dat hij. Shoot fire. Juist, dat de president tak hier, nou, dat moet lezen, Ja. sa de man de bondholder leggen uit. Dus wacht die. Dus Ik raad het ook. kota ka briefie lang zo. Ja. Dat de man oppositie prita onder op is spoor. Ja, toch. Dus dat volk nog mag sap Niet dat. toch. Denk maar De toch. man leest dat de man wani, voelen gaan volk uit dat hier aan de nubo. Daar de man leest, dat man legt uit dat hier, no. Sans schrijven dat hier, no. You like regering, toch? Je Ja. tik abra, Ja. maar je tik om het zo te vertalen, Ja. want puinhoop. Want puinhoop. Ja, want puinhoop. Zo negotie. Zo negotie. Zo berati Sabi? e dati. Juist. Isap fosi tebe pot wan sana wan Ai. president. Dat je tijdens mataki en futunom ateng, Ja. en anonom ateng, Ja. en ede en berenom ateng. Dus in feite, masade mas doe de mango di berati e dati. Ja, Alla toch. soort Ja, toch. ati. Maar in een brief schreef ook toe. Dus hij schreef puinhoop iteki, maar UNO, lijkt de bondholder, Ja. we ondersteunen u wel. We look zo kan Dus doen. wo yepi, Wo yepi. wo luku fauka seta Ja. sani, want in feite, isap sanas aki, a shorot of atordi. Vertrouwen. Dat is toch. Vertrouwen, Vertrouwen ade. toch. Ade toch. Ja. Ja toch. Want hier no, if you look at Masargambo, alla fasi im looking. Toch, like Sernama we look at Torati. Toch. De taki, alla, if you look alle de schulden, de leningen. Ja. Toch. If, Ja, als dan we veranderen, ja. voor regering, Ja. we hebben een beetje probleem. Ja. Nee, want jere jaso. Archie boom. Na beji de man beji yara. Ja, toch. Ta contact SSI, want a vertrouwen dat you say, Ja. de banyi o yep you, Ja, ja. de schuldeisers o yep you, Ja. voor kapai de lantimang. Isabi toch, voor kapai pensioen. Ja, ja, ja. Want alla see i hol uit. Ja, ja. Tegen de parastatale instelling serifi. Dus de man die verdient de visa. Dat is serifi go krap teken. Reserve sensief me toe. Sabi daar bang. Iya toch, aduf manga you. Ay, de man tek toe. Ang aduf na nga sasa. De man tek toe. De man teken. Dus next bij de moro. Daar de man play on fisti play aan staatsolie. Ja.
Ja. De man, die staatsolie wa money. Ja, want Dat die de man 100. tek baka. Ja, want 300. Dat staatsolie pai de man, Ja. dat de man op pai man die staatsolie. Met hij, Ja, joh. de man die laji, joh. Met hij, dus dan noemen we mij die Jerry. Leg uit. Die is nou- die is nou- ik share. Ja, dit is nou echte laagwater. Met hij, joh. Laagwater, Ik je share, met hij, want er Zo, maar ja, apropos, Mhm. want dat herstelplan moet go door. Natuurlijk. Want we mogen niet verzuipen. Nee. Dus dat je verstaan na sasa bij je koromo, taki, wo abif tayo bere. Ja, Ja. fu yepi seti a economia in a kondere. Dat wan taki, de chimang die edusani, kleine ondernemers, kleine zelfstandigen. Ja. Dus we teki vanaf desma deser swasani, gogo mit dema de reparer bij sigri, Ja. bromfiets, edu ensani, temere man, Ja. de man de klusjes mannen. Dus je go experimenteer met bedoel, je go specialiseren, ze heeft moro in wansan zij sabif doen. Ja. Want zo je ondersteunen economie, je verstaan, ja tramai trusen anina grond, E pranuasan. e pranuasan. Ja, ja. I verstaan dat wan taki, if je luku boom, dat je wan jong man, wan meneer, Ja. a meneer dat is Schotelweg, dat meneer Dennis. Dat meneer Dennis is orfa kan lekip chimang. Ja. Dus dat wan taki, afas van meneer Dennis is orasani. Mi etak disi, if je biji grond de kan doen, atapa do. Tabadoti. Maar if je jari, Flora. Flora de Omega. pres dat Ja. die gaat wel van Masar Dennis het doen. doen. Meku luku van Masar Dennis het doen. Dit systeem is niks anders dan transparant organisch telen. De afkorting daarvan is TOT. Dat wil zeggen dat je op een natuurlijke manier, organische manier, je gewassen op een gezonde manier kan telen. Dus, je potisani tap stellage, heka grond, meki ola onder zee, van waterakansa kak mopo, waardoor die kan praten wan taki wan letsani. Dit systeem is bestemd voor de kleine huishoudens, de mensen die tot 3 uur, 4 uur werken en denken dat na thuis gekomen te zijn nog even wat in de tuin te kunnen doen. Dan denk je niet dat je gaat maaien en hele grote dingen. Maar als je dit ding thuis hebt, dan denk je dat je veel voordelen hebt om je kruiden, die je uiteindelijk gaat gebruiken om te koken, op een gezonde manier kan planten. Dit kan ook met oude dakgoten. Verzint u maar wat. Zoals je ziet staat hij op 3 poten. Hieronder kan gewoon je gras groeien. Je bloemenpotjes kunnen eronder staan. Zodra je maar plaats hebt om te bewateren. Dus ruimte zeer beperkt. Vandaar die kleine huishouden gaan er veel voordelen aan kunnen hebben. Wat in dit systeem geplant kan worden, over het algemeen kruiden. Je kan aan je munt denken, je kan aan je basilicumplantjes denken. Maar Isap, Surinamers, we zijn gek op soepgroenten. En je kan ook wat prei erin planten. Maar soepgroenten over het algemeen gaat het zeer goed doen in zo'n bak. Zo, dat doe je Masar Dennis feit doen. En Dennis aan mijn buurman. Ja, ja. Ah, een buurman. Ja, ja. Na Koffie Jumper Boy. Mhm. En daarbij, we leren teruswani na grond, Dat doen die. wan sani. We zijn wan chikwetje of zo. Ja. En dat we actief alap chimpoti serana man. Fi yep you serefi. Ja. Dus te je yepi serefi, dan je jepa economie toe. Isabi toch? Ja. Dan ben je niet te afhankelijk. Inaf wakti tak de man chawan san konji, is de lange janu de etjes wan doye mus. Nee, no, kwet. Trusi anu go. Doe een pranuasan. Ja. So te you make plan. Te you no ma make plan toch. Want skape dan aloire dana wan. Nee, tuurlijk niet. Alas man aba wan soort kennis. Nee. Maar alama aben kennis ne fasi. Dat de kan de you no man do mee fu make plan. De nom chisati borong. Dat je sayu sabif do dat je go do. Isabi toch. Dan ma yuna onderdeel van plan die de man meki. Dus dan je go do you san efa pran je go prani, efa bij sigri je go meki of sa je go do. Maar do sani fu do mee na economia fu je herstellen economia van konderen en dat na prinspari. Ja. Want dat die na san IMF e actief. Dus IMF ne kan gewoon beetje teaching ne baka of een VP. Le katibo. Nee, actief tak figo seti seref in lek saranamang.
Je verstand. Want we gaan op IMF tori baka. Tuurlijk. Zo, dus dat je verstand. If je abgrong, dan je doa grong. Maar if je na grong lek feit taki, kan je ta flora tamka, de presi dati, de kan je lek fa baradena se dwen. Ja. Je verstand, isabi. En nu na lockdown, nu de bararut. Ja. Dus in een lockdown heb je een zee van tijd om je in te werken. Dat je nog kan taki in een ruimte. Want lockdown, want tak je ta osso. Isabi toch? Ja, ja. En luiheid is des duivels oorkussen. Dus stroes je nu uit die mouw. Het doen sani. Dat lek van je een voorbeeld dekbat op een film je dat me vindt dat moest inspireren jullie sana man. Figo bijin doen sani. Je go mek moeite. Isabi toch. Dan in een laatste toch. Nee. Want te allemaal mek moeite. Dat economie bijin lolo. Lek wan trainen lolo. Dat te jump dan inom teki step voor kooi na train. Nee is donkba. Ja. Idee na train ja bi karta. Want if je teki step a bore on boro. Dus dat die. En dat nog kan dat Nee. doen afano doen. Nee, helemaal niet. Taranga mi brada. Helemaal niet. Helemaal niet, maar Gabo. Dat natuur zijn leg uit, want allemaal troes de anu. Je pi, meka kon er over. En daarom, je ziet het, maar Gabo. Wat film dit doet toch? Ja. Je ziet dat je poes schreef, toch? Jere ja Toch? brada. Ja, toch? Lek fai sabi. Ja, toch? Maar wan jaar tem, one of the things mi jo atorif tigri anga dagu. Want tigri puspusi na de mandi ka foto. Ja. Dagu tan dagu. Want de tuma be da busi ya. Ja, ja. Puspus anga dagu. En de no be fe anga de serfi. Nee. Maar, Dat te luku. So wan sorry taki. Ja. Wins you na Jampanesi. Wins you na Indi. Wins you na Crioro. Wins you na Hindustani. je zou wat dogla. Wins je Dogla. Dan Je poes schreef. iya toch, je puserfi. Ja. Hoe wij hier ook samenkwamen, hoe kon je nou wansani? Ja. Na masargado wantakum deso. Ja. Je verstand, Ja. brarut na Ja. na sasa ba yokromo. Dus dat je begrijpt dat je, dat if meti serefi. Je hebt deze schreef. E je hebt deze, die never dragen je deze, Eh. pus anga dago. Nee. Is dat beter? Want de man was sinye toch. Nou, patenti die dat dago netje met pus ate brong. Dus dat die. Dus je verstand. Ja. Dan mek u luku fade je hebt deze. Dat- Van de meti die ze je hebt Ja. deze refi. An island to themselves. We are interdependent. You need me, and I need you. And everybody needs somebody. Everybody. In your lifetime, you are going to need somebody one way or the other. Can you put your hands together and say yes? I don't care how gifted you are. Zo. Maar dat je begrijpt dat we los aan op sa. Ja, een probleem. Maar Ja? dat staan op ja. Dan alle desan die ook op sa. Je verstand. Want we kunnen afvangen net tori. Ja, ja, ja. Dat wordt tak in een programma. Ja, tuurlijk. Ja? Ja. Maar we beginnen taki a faye karasani a stroom. A stroomtoren wordt dat. A stroom tori. Ja. Je ma stroom tori. Voor zo'n jatori, Ja. dat we draaien een film, op Chikot, een chatfilm, Ja. dat is maar jere sanatori. Zo moet ik mijn meterstand dus opmeten. Oh, dan moet ik een meterstand nodig. Hoe kunt u zelf handig uw stroomverbruik berekenen? Op maandbasis neemt u de meterstand op bij maand 1. Ga de volgende maand rond dezelfde dag en tijd het verbruik na. Verbruik maand 2 min verbruik maand 1 is uw maandverbruik. Op dagbasis neemt u de meterstand op bijvoorbeeld donderdag. Ga de volgende dag, vrijdag, rond dezelfde tijd en het verbruik na. Verbruik vrijdag min verbruik donderdag is dan uw dagverbruik. Ja, voor mij maar lukumang, ushi a filmpje, sa adamo en leg uit, sa mij leg uit, EBS tot probleem. Want u sabi, per 1 juli, dat we een tratori,
in Suriname, a strome oppo. So, wacht, die takken aan me Oppo. misdombong. Oppo, per 1 juli. Want ja, zoals mij is dat Ja. op hete kolen. Ja, dus Als mij broeia. Ja, want Omdat vals jongens hebben, panja. dat is toch een uno programma die zie. Oh, ja, juist toch. Dat prijs van Sande. Mooi zo. Ik van IBS leg uit dat hier no, je hebt 1 fase, Ja. 2 fase en 3 fase. Huishoudelijk tori. Maar kobi zo, wat taka moesje. Ja, nana, Nana, sasa, bayo, ala de koroma. mo wetaki. Ala de sma Ja. dati. We Dus leggen- waasje. We leggen bepaalde zaken uit omdat hij ook sabi wetak, want de deskundige voor IBS schrift, hij legt uit ook tot op radio en Ja. tv, maar hoe net dat disi. Je hebt 1 meter naar also. Ja. 1 meter, even 1 fase meter of 2 fase, maakt niet uit. Ja. Sa we actie en een filmpje tak ook toe, je teki meterstand alamu op. Alamu. De teki op, Ja. de je dat door naar IBS. Ja, dus tapa app. Ja, je door. Maar kan de, Master Gambo, 5 januari, Ja. je WhatsApp jongen, sami ik gebruik op, One day. op One dagbasis. day. Nee, One dat- day. Dus dat contact die Ja, daar. ja. Woensdag. En aan euro ook te belangrijk. Ja. Goed, Dat dat- je 6 uur bagan. 6 uur bagana, Je woensdag, ja, je je teka teki. staat op, dat donderdag, 6 uur bagan na. je teki op baga. baga. Deze om en ik gebruik one De day. je trek op, de trek af, Ja. die woensdag, dan die donderdag, je trek Ja. af, de is ja verschil. Deze om en En dat je gebruikt one day. en dat je kan go lukken ook Ja. tot dat jere ja. Mi vindt dat ka voorop zo. Ja, ja. Je verstand. Dat kan, maar, Dan, nee. ja. Even. Mi vindt dat ka voorop zo. Dus dan mi go saka. Ja, ja. Dus dat is sorry if im go moro of im saka. Want, Ja. want eigenlijk als stroomtoord is, na moro biji go moro biji pai. Natuurlijk. Mooi zo. Natuurlijk. Dus zij je kan toe, je kan je nog maar berekenen, kan je moesje, sasa, de man nog maar berekenen. Ja. Nee, met contact aan IBS, dat je nog bereken die Jimmy op dagbasis. Ja. Zij tik op. Ja. Dan heb je Oh, berekening. dat ook toe de mij doe je. Natuurlijk dat mag je doen. Maar mi gado daar san Maar kan je, gemakkelijk. want met geval moesje nog gaan go tap sani, aan de torati, maar kan go, dat heb je berekenen die, dat sabi. Ja. Alleen, het dagbas, tori ma masaragambo, Ja. erg belangrijk, Ja. je teken op, dan gaan de apparaten, zij abina also. Ja. Maar, want we kunnen het afwogen, Ja. maar te je bij een apparaat bij, Ja. dat betekent dat Nou, een maar- dagverbruikfee, verandert direct. Oh, verander je, want je gebruikt een apparaat moro. Maar als je zeer ook toe, een apparaat, of Ja. een brok op terug, Ja. dan heb je minder toch. Dus- Minder. dus En dat je daarom, pai minder toe. daarom is het belangrijk, het moment dat je schaf aan, of je een broko, In bereken, dus Theos, dus dat want ik Theos gaf aan. Mhm. Dan bereken dat ik, mi bij een apparaat die spot bij, Ja. dus mi op pijpje moro. Ja, dat, ik had het dagverbruik direct bagat toch? Ja, Dus juist. je ziet verschil direct. Je verstaat. Maar ja, Masar Gambo, wat takatoru, komoro fara, ik rabu toch? Ja. En je hebt iemand die jape email doen ook ba. Dat Ja, een tabu. abidje, mama chawa bos kopu jimi. Ja, Sasaki. Amata chira faya fosa faya chir you. Dat ook toe. Maar wat ik door? Dat doen. In het programma. Ja. Dus chira faya, nana sasa ba yokoromo. Chira faya, fosa faya chir you. Ja. Dat want ik fosa faya boro isaka. Mhm. Je verstand. Ja. En meaning na masara dignity gambo me parwodi me taku grantanji dat u be wan archi maar u no vergeti u volg masara denas de ka je peace refi. Ja, want ze gaan volgens mij tapu. Maar accident maandag, hoor ik in COVID de, dat betekent dat imli gezond toe. Nyam fruit, drink voor water, dat is nou leuk. Met dat ik grantangi, toen het realis baga. Get up, stand up for